Mensen maaien net meer zelfs bjemmenkappen in de bosken van Staatsbosbeheer. Het verbod komt voor de meesten net als een verrassing. Directe oorleiding binnen het was slimme ongelukken in Drenthe. Ian maai dodelijke ouden in. En we willen natuurlijk voorkomen dat er ernstige ongelukken gebeuren in het bos. Ondanks alle veiligheidsvoorschriften die we hebben gesteld aan zagers, ja, gebeuren toch kennelijk dit soort ernstige ongelukken. Hier in Appelskeer moeten de amateurhouthakkers dus de zagen en de bielen thuis litten. Staatsbosbeheer had een grote partij hout komen litten voor mensen die het hout nedergabben voor de kachel. In de bosken van Appelskeer hielden 150 mensen een contract om zelfs houthakken te maaien. Ik snap dat het niet meer mag, met concessies en dergelijke, maar ik vind het op zich wel jammer. Waarom? Ja, omdat ik graag in het bos ben, werk, zaag, dus dat soort dingen. Mijn eigen erf dat is op een goed moment leeg, dus ja, dan moet je wel elders hout vandaan halen. Maar vandaar dat ik dit ook niet laat kloven bijvoorbeeld. Ik hou er wel van om een beetje hout te hakken en dat soort dingen. Ik heb er geen ervaring mee. De enige ervaring die ik dus heb is dat ik doe het hut in het prachtige Fries-Drentse woldje. En ik heb op besneurde morgen weer er een heel gezin met Liesebeen. Wie aan het hout hakken en het zagen en het kloven en houthelje en koffie en thee maaien. En dat vond ik dus wel gevaarlijk. Dus vanuit dat oogpunt ben ik het er wel mee eens. Ja? Wat ik heb gehoord is dat ze hier al jaren mee bezig waren om die concessies wat in te trekken, zeg maar. Dus het is niet alleen de meest recente ongelukken die uiteraard in nieuws zijn gekomen daar bij Emmen in de buurt. Dat de enige aanleiding is. Dat heeft het proces hoogst wat versneld, denk ik. Dus per heden gewoon nu geen particuliere zagers meer in de bossen. We gaan ons nu beraden van nou, hoe kunnen we toch kijken wat er mogelijk is om die veiligheid. We gaan de komende maanden naar kijken wat mogelijk is. Wellicht dat we dus zelf nu hout uit het bos gaan zagen. Maar goed, dat zijn allemaal mogelijkheden. Dat is beter om denk ik over een aantal maanden eens te vragen als we daar echt zekerheid over hebben.